We hebben hier een heel groot 3 tegen 3 toernooi waarbij we een deel breedte sporttoernooi hebben en een light quest wat richting het professionele circuit gaat. Dus het is echt een gigantisch toernooi. En hoewel het Nederlandse 3x3 basketbal grote successen kende op de Olympische Spelen, is nog niet iedereen bekend met de sport. Toch zit de groei erin. De 3x3 is eigenlijk een variant van het 5 tegen 5 basketbal zoals de meeste mensen het kennen. En 3x3 is eigenlijk op straat begonnen. Eén basket, op één basket 3 tegen 3 basketballen, zo is dat gestart. En dat is nu sinds een aantal jaren is dat ook Olympisch. De Nederlandse mannen hebben de gouden medaille gewonnen in Parijs. En ja, je ziet dat het heel erg groeiende is. Het is een heel dynamisch spelletje. Het publiek is van harte welkom en zal volgens de voorzitter getrakteerd worden op veel en vooral goed basketbal. De zaal is de hele dag open. Er zijn 38 teams in het breedte sporttoernooi, 12 teams in de light quest. En zo'n light quest moet je zien als voorrondes voor Europa. Dus ploegen die zich kwalificeren gaan weer naar een groter toernooi en van daaruit kan je zelfs in de World Tour Champions League kan je komen. Dus ja, dat is een hele dag gewoon basketbal van het hoogste niveau. En waar kijk je nou het meeste naar uit? Eigenlijk gewoon de sfeer de hele dag. Vorig jaar was het nieuw voor ons en was dat zo'n ontzettend toffe sfeer de hele dag. Ik bedoel, er staat een DJ ook de hele dag. Er is een MC die de boel aan elkaar praat. Die niet alleen bij dat topsporttoernooi, maar ook juist bij die kleine mannen die daar aan het spelen zijn, commentaar komt geven en de boel aan elkaar praat. En ja, het is gewoon een hele gezellige sportieve dag.